Maar hoe kan dat na 112 jaar? Het had alles te krijgen met de wat nieuwere Olympische Spelen van 1900 in Parijs. Die door is zowat 5 mannen en binnen boppen dat keppelen onder vrouw tentoonstelling. Die dat hier in de Franse Haatstad houden wordt. Een unicum in de Olympische skiertnis. Pierre de Coubertin had de verantwoordelijkheid voor de Spelen overgedragen aan het organisatiecomité van de sportwedstrijden die bij die wereldtentoonstelling hoorden. En Jilne doet dan ook andere regels? Er golden de regels van de wereldtentoonstellingen en die niet van die van het IOC. Tom Bijkerk van de Vochtel is in Nederland de zaakkundige op het net van Olympische Spelen. Al in de jaren 60 doekt hij het verhaal van Klein en Brandt op. Ze winnen dus de race in de heren 2, maar haar prestatie komt net in de Olympische boeken, omdat ze maar een Franse stuurman roeien. Zij hadden in de serie een stuurman van Neerhuis Amsterdam, maar die woog over de 60 kilo. Toen hebben zij van de kant af een afgedankte stuurman van de Société de la Basse Seine ingehuurd en die hebben ze in de boot gezet. En toen, die woog ongeveer 30 kilo, dat zijn de verhalen. Het IOC, het Internationaal Olympisch Comité, had nou besloten om de overwinning toch officieel aan Nederland te kennen. Langom later kenning van Roelof Klein, die daarmee ook de eerste Fries is die een Olympische titel behelt. Maar wat is er eens meer bekend van deze toproeier? Hij is in Lemmer geboren en hij is gaan studeren. Naast zijn studie, ik meen in Sneek, is hij gaan studeren aan de TU in Delft, Technische Universiteit. Is ingenieur geworden. Is daarna voor de Shell gaan werken. Hij was een bekende roeier. Hij zat trouwens ook in de 8 in Parijs, die een 3e plaats haalde. Roelof Klein is in 1960 verstoren in New Jersey, Amerika. In zijn rouwadvertentie stiet dan al winnaar van een Olympische titel.